Is your card Luke? Look at me, seann in Islay, was an terror for me fental niche. Some terror to vote in Islay either but more cleanless, what more than a haven. Clock. Is een vader. Yeah. Terror is en je dan in een gauw me was het gaan week. Kwiet la fental. Well, that 3 times ach, maar hook at the dosha. I mean, spel at the hook at 3 agus sin hook at kerry, sva kerel cola. Ach sin on lei mamse. Maar roep mis wat jag na 3 times agus a kunyam va bol nach verschosse intigose. Ha kunyam vai kish go. Maar vai isher na soje va Tjechirichid dan hangen Tjechirichid. Tjechirichid. Doe je eventueel wel glens hoe de shows agus cheese na tain she maar heet in de beers die single ends hebben. Hij is jachin drummer. Agus en de huwing hoor, waar ook de glen wel waar ook eventueel En een injombe. En een injombe. Agus a kunjam se week she op de station is va $4. Agus maar ik stay wat dresseren agus ik kom a gorst dressers va bord maar gewoon je oenjak beek agus sin va Eugenia elm agus hí se dúbse va dal japiem agus har kunjang chever balle cool agus a kunjam get him few chever balle cool hangi visa mortje va hoe dora agus fáling kucht agus vi kucht en de japien faat in de goede kaart. Fashion hulite. Fashion aan kucha. Roze het meent vi kucht jappe, vi kon fun jappe. Vi daar fun jappe. Je zie kubal dat je plaats. Agus van een hunjakken kopik, jong nach tax een hunjakken a change listen. A mis mi akkur terug a hogal station. A chemis mi akkur na hunjakken bakerska geus de luacht. Me weekchen. Agus do go mar had ma goste like. Ha 4-4-11 if you fechting unjak. En de seann is de seann ha tuvenier. Fashion, ja. Agus am mis nach ni sin kun va leimesche de cheating sin. Sure.